Gisteren was hier Caroline van der Plas de gast van de Boerenburgerbeweging. Zij is bang dat boeren moeten wijken voor woningen. Als we nou van u weten dat u, ja, we weten van u dat u wil de veestapel ook wil inkrimpen, dat u dus minder boeren wilt. Als we nou naar buiten kijken, hè, naar hoe het land er nu uitziet, is het wat GroenLinks betreft zo dat op de plekken waar nu koeien grazen, dat we daar straks meer woningen gaan zien? Nee. Nee, en dat is ook niet de link. Dus het is niet een boer gaat weg en dus kunnen we die grond gebruiken om te bouwen. Het gaat over de stikstofuitstoot die de beesten veroorzaken die boeren hebben. Ik denk dat het bouwen binnen de bestaande bebouwde kom, of dat nou in de stad is of in de dorpen, ik denk dat het ook daar belangrijk is dat er wordt bijgebouwd. Dat is waar wij voor staan. En het is juist zo fijn om veel natuur te houden. Dus als we boerderijen zouden uitkopen, dan betekent dat op die plekken er meer natuur komt. En dat zijn ook plekken waar mensen kunnen recreëren. En dus niet dat daar huizen bouwen? Nee, dat is echt gebouwd worden. Op sommige plekken zal dat wellicht gebeuren. Mm. Maar dat gaat misschien over 1 of 2% van de totale grond waar we het over hebben. Maar met alleen bouwen in de binnensteden kom je toch nooit aan die miljoen woningen die nodig zijn om al die nieuwe Nederlanders te huisvesten? Jawel, als je alle wijken 10% zou bijbouwen, dan voldoe je eigenlijk al aan die behoefte. Ik wil niet zeggen dat het allemaal lukt. Dus er zullen best plekken in het land zijn waar je een keer buiten die bebouwde kom bouwt. Maar dat je in principe zegt, we proberen het binnen die bebouwde kom te houden om zoveel mogelijk groene omgeving over te houden. Dat is ook voor mensen heel erg belangrijk. We weten dat mensen gezonder leven als er ook meer groen in de buurt is. En als er plekken zijn waar je kunt recreëren. Toch nog heel even kort over BBB. Hè? Want die partij die lijkt het goed te doen ook in de peilingen. Ook bijvoorbeeld in Drenthe en Groningen lijken ze de grootste te worden. U had het net eerder in de uitzending over samenwerken. Ziet u ook een samenwerking voor zich in misschien wel provinciebestuurder met BBB? Of is dat een ingewikkelde combinatie? Ik denk dat het een hele ingewikkelde combinatie is. Omdat je ziet dat BBB aangeeft dat ze eigenlijk het stikstofprobleem geen probleem vinden. En dat ze met allerlei, dat ze zeggen, nou, wij kunnen dat allemaal wel oplossen met technologische innovaties. Dat is de afgelopen 20 jaar geprobeerd. Dat is niet gelukt. Dus wij staan, als het gaat over de aanpak van die stikstofcrisis, staan we lijnrecht tegenover elkaar. Maar sluit u ze daarmee uit? Nou, ik zeg dat het niet voor de hand ligt. Dus ik denk niet dat dat gaat gebeuren in de provincie. Partijen die we uitsluiten zijn partijen die de rechtsstaat ondermijnen. En, Zijn er andere. En dat zijn andere. En dat is niet BBB. Ik bedoel, ik kan veel van BBB zeggen, maar niet dat. Oké. We gaan nog naar